Hey, g'dag hola. Wat is het vandaag? Dit is John Peters hier, de spoesmeester. Vandaag werden we mal ons een paar Geschichten vertellen über eten. So, die eerste verhaal wat ik heb. Wat is nog slechter als een warm appel te vinden? Zijn je ready voor de antwoord? Een halve warm. Juk. Alright, nu hebben we een geschichte van dat komtjes op. So, er wie een Prager, der hat al 2-3 dagen nicht gegeten. En zoals we weten, am hungert. Hij fängt zich op einmal bij een truckstop, zo'n restaurant waar truckfahrer zijn stilhouden en eten. En dan zählt hij door een venster aan en zit hij daar, ja, de hingerste eik. Du zat een truckfahrer, bij een etikstash. En der Auto, over dat ene komtjes op, dat laat ik ons toch. Dat danst dus auf hem. Ganz voll, dat komtjes op, danst in de heg. En over hij schiet er gleich aan. De Prager die kijkt en zit dat de truckfahrer uit het andere olle. Over dat komtjes op, laat hij toch. Hij benkt zich de beksen vast, hij benkt zich dat belt vast en vinkt er zijn nerven. Denkt er zich wat hem aan gaan. Vielleicht kan ik dat komtjes op iets eten. Hij jet en aan, jet in de hingerste eik waar de truckfahrer zit. En hij zit dat komtjes op, staat in de hammer. Zegt er, mijn vriend, wat wist je gerekend hebben met dat komtjes op te doen? Nou, zegt de truckfahrer niks. Würde je dat doen zijn wanneer ik dat wil eten, oder opeten? Jo, zegt de truckfahrer, het is ganz dient. So, deze zat zich de doel, even een dash van truckfahrer vangt aan te hebben. Die level die krisis op mij, so heeft hij aan. Komt er door wat oing, en dat komt je en zit er dus een dood gemüse te oing. En dan gaat het zo jong aan. Hij schroot zijn zup, voet waar hij 300 komtjes opneemt. En hij danst het waar hij zo fijn. Kijkt de truckfahrer aan zo van die hand, zegt hij, kraakt ze jinkt niet dat. Adai, mijn vriend. Laat u den schein schmeien.